Dank u, voorzitter. We zijn ook uiteraard voor meer zeggenschap in de zorg. Toevallig staat er vandaag in allerlei kranten staan een stuk over een onderzoek van Larep, hè, waaruit dan zou blijken dat er mogelijk een verband is tussen vaccinaties en bijvoorbeeld long-covid. En nou is mijn vraag, in een van die stukken, de NRC, meen ik, staat ook dat artsen dus niet op durfden te schrijven van dat er mogelijk een verband is. Hè, dus ze durfden eigenlijk een beroep niet uit te oefenen tussen vaccinaties en de klachten die ze zagen bij een patiënt. En wat vindt de VVD daarvan? Is dat niet zorgelijk? En hoe kijkt u daar tegenaan? Dat is eigenlijk mijn vraag. Dus dat artsen iets niet zouden durven. Dat lijkt mij allereerst best wel sterk, hè, want artsen hebben een professionele autonomie. Ik ken de meeste artsen ook als beste mensen met lef. Ik heb het artikel niet gelezen waar de heer Van Houwelingen naar verwijst. Dus dan zou ik graag dat eerst lezen en begrijpen wat hij daar dan mee bedoelt. Ja, dat begrijp ik. Nou, het staat echt in het artikel. Er zijn allerlei voorbeelden van te geven, maar dan laat ik die hierbij. En dan gelijk nog een andere vraag hierop aansluitend. Het Larep heeft dus dat onderzoek gedaan en wil graag dat er vervolgonderzoek komt. Naar de mogelijke relaties tussen vaccinatie en vaccinatieschade. Dus dat wil zeggen bijvoorbeeld long-covid. En nou is mijn vraag, is dat nou iets wat de minister wil dat niet hebben, begrijpen we uit dat interview in de NRC. Is dat iets wat de VVD zou kunnen steunen, dat verzoek van Larep? Nou, volgens mij is de Larep opgericht om speciaal inderdaad bijwerkingen bij te houden, te monitoren en daar zeg maar kennis over op te doen. En te verspreiden. Dus het lijkt mij dat het Larep daar heel goed een eigenstandige keuze in kan maken wat ze daar wel en niet mee moet doen. Dank, maar toch even aanvullend. Het verzoek van Larep, en u heeft het artikel nog niet gelezen, maar misschien dat u het dan later kan lezen. Dus dan, maar in ieder geval is om dus... Ze hebben 2200 patiënten onderzocht, ze zijn bezorgd over de bevindingen. Ook al internationaal onderzoek, ik zal daar mijn bijdrage op ingaan, wijst uit dat er mogelijk een relatie is. En nou is wat de minister stelt in datzelfde artikel van, nou, ik ga er eigenlijk niks meer doen, dat wordt met zoveel woorden gezegd. En dan is mijn vraag aan de VVD, stel wij komen bijvoorbeeld met een motie, hè, en misschien moet u de stukken daarna nog lezen, maar om in ieder geval onderzoek daarnaar te doen. Hè. Heel veel mensen in Nederland zijn er bezorgd over, ook mensen misschien nu achter, maar zou je dat kunnen steunen? Dat is eigenlijk mijn vraag. Nou, volgens mij, wat ik al zei, heeft de Larep gewoon een opdracht en voldoet het Larep aan die opdracht door bij te houden wat er gemeld wordt aan bijwerkingen als het gaat om geneesmiddelen, andere behandelingen en ook vaccins. Dat zijn eigenlijk... Ik kijk even wat de vraag van de Larep is, maar ik zie helemaal geen bijzondere dingen eigenlijk in de vragen van de heer Van Houwelingen. De heer Van Houwelingen. Ja, ik zou graag de heer Paulus maar dezelfde vraag willen stellen als ik aan mevrouw Tiele eerder stelde. Er is dus een onderzoek uitgekomen van Larep deze week, waar het blijkt dat er mogelijke verband is tussen vaccinatie en post-covid. En Larep in dat onderzoek, heb hier bij de hand, die adviseert dus de regering om aanvullend onderzoek hiernaar te doen. En wat ik mevrouw Paulus maar graag zou willen vragen is, steunt ze dat verzoek van Larep? Voorzitter, ik moet een beetje bijkomen van de enorme betrokkenheid blijkbaar van de heer Van Houwelingen rondom patiënten met post-covid, maar dat even terzijde. Het Larep is een bureau wat niet de minister nodig heeft en een opdracht om uit te voeren wat nodig is. Ze hebben zelf een aantal dingen gesignaleerd. Dat is ook hun werk. Dus ik ga ervan uit dat als zij reden zien om vervolgonderzoek te doen, dat ze dan geen motie nodig hebben van het Forum voor Democratie, maar dat gewoon doen omdat ze het Larep zijn en hun werk goed doen. Ja, nou ja, wij zijn bij uitstek opgekomen van patiënten met post-covid. Waar enig in debat ik opmerkte dat het mogelijk met vaccinatie te maken heeft. In je krantartikel blijkt dat heel veel mensen die helemaal geen antivax waren of zo, dat die zich bekocht voelen. En wij zijn eigenlijk de enige die voor hen zijn opgekomen. Waarom het wel degelijk van belang is en waarom ik u dit vraag, waarom ik graag dan op deze simpele vraag antwoord zou willen, is het kabinet heeft al aangegeven dat wat hun betreft niet per se noodzakelijk is dat er vervolgonderzoek komt. Dus wij komen waarschijnlijk met een motie om in lijn met Larep, in lijn met de aanbevelingen van Larep, om dat onderzoek toch mogelijk te maken. En nou is mijn vraag aan u, en ik vraag eigenlijk ook, denk ik, namens een deel van uw eigen achterban, of u zoiets, zo'n motie kan steunen. Gelukkig, voorzitter, heeft een deel van mijn achterban heel veel vertrouwen, zowel in de wetenschap, maar ook in een instituut als het Larep. En zullen het met mij eens zijn dat ze echt niet een motie van de heer Van Houwelingen en het Forum nodig hebben om hun werk te doen. Dus ik heb alle vertrouwen in dat het Larep de juiste stappen zet. Voorzitter, de mevrouw Paulusma ontwijkt dus de vraag. Ze heeft geen antwoord op deze vraag. De vraag is heel duidelijk. Larep komt met een verzoek. De minister heeft aangegeven daar niet per se bereid te zijn om dat verzoek in te willigen. Dan is het aan ons, aan de Kamer, om volgens als Larep, waar u ook vertrouwen in zegt te hebben, om die een steuntje terug te geven. Zeggen, nou, dat onderzoek, zoals Larep adviseert, dat moet er komen. En u loopt onder vraag heen. U weigert daar antwoord op te geven. Nee, voorzitter, ik weiger er niet om antwoord te geven. U stelt 3 keer dezelfde vraag, heeft 2 keer al een antwoord gehad. Daar neemt u geen genoegen mee. Ja, dat is dan het spelletje wat u wilt spelen. Dit was mijn antwoord.
het is zonde van de interrupties, denk ik. Dan laatste keer. Ja, maar ga vooral laatste, door, ja, laatste, zou ik laatste, zeggen. Laatste, nou ja, het is wel heel... Het is, je kunt erom lachen. Heel veel mensen die dus nu last hebben van post-COVID, die lachen er niet om. En die zitten ook in hun eigen achterban. En daar kom ik hiervoor op. En u weigert op een simpele ja-nee-vraag antwoord te geven. En daarvan acte en die motie komt eraan. Dan zult u wel moeten stemmen. Nou, voorzitter, waarvan akte. Het grootste gros van deze Kamer is heel erg betrokken bij post-COVID-patiënten. Daar heb ik het Forum voor Democratie de afgelopen 2,5 jaar nog nooit over gehoord. Behalve als er nu een mogelijk scenario is rondom vaccinatieschade. En ik doe daar misschien een beetje flauw over tussen aanhalingstekens. Ik heb ontzettend veel vertrouwen in het LAREP. Als zij aangeven dat er aanleiding is voor vervolgonderzoek, dan moeten ze dat gaan doen. En daar hebben we geen motie van nodig met een hele andere agenda. Want daar werk ik niet aan mee.